Goedenavond, we zijn vanavond live vanuit het Vondelpark. We gaan even kijken wat de mensen hier zoal doen. Ik zit er naar een aardige meneer. Ik weet niet wat hij aan het doen is, aan het mediteren of zo. Meneer, wat bent u aan het doen? Nou, als je het echt wil weten, ik ben in afwachting van het heilige berkenseizoen. Ik ben helemaal voorbereid gekomen. Ik heb mijn jas, mijn capuchon, mijn nieuwe schoenen en wat te drinken. Kijk, we beginnen rustig met een export. Tenminste, wat is het? Euroshopper, een Alstar, daarna een fles wijn. Een bolletje voor bij de thee. Een bakje om het heilige sap op te vangen. Een hamer om eventuele mensen die in mijn weg komen uit de weg te ruimen. En daarbij behorende tape. En taairipjes. Maar nog het belangrijkste wat ik bij hem heb vandaag. Voor het aftappen der heilige sap. Mijn maatbeker. Dan zet je hem zo en dan... Nou!